Een bijzonder evenement is het, de Alpe d'Huez. Een grote sportieve prestatie om zo volle mogelijk yield binnen te helpen voor onderzoek naar kanker. Maar in Fries in de organisatie. Je moet hier zien dat je 800 vrijwilligers rondrennen om überhaupt die 4000 deelnemers te supporten. Een evenement dat uitgegroeid is naar een mega happening vol emoties. Want elke nie in dit maaidocht had een historie met die slopende ziekte. Hier is vast alles leeg. Hier komen heel wat emoties van iedereen. Dat is wel bijzonder hier. Ja? In die Wout Zielstra, de sterke man van Vosgeren, 149 kilogram licht, fietst mooi. Een hele onderneming, want hoe zwidder, hoe regen. Vol goeie moed giet er op een paard voor zijn collega, die zijn zoon Stefan verleen had toch leukemie. Maar wat is het awesome voor Wout? Ik zoek de bocht net niet tellen, maar ik ben alweer aan het tellen. Wat verdorie. Maar ik zit het hier met hem heen. Echt weer. En wielst Wout weer verder mat voor zijn ene beklimming, komen we weer een orenvriestje. Die is al met zijn tweede klim dwaande. Ik dacht, nou, hoe het waar dan boven ben voor de tweede keer, dan vind ik mooi. Maar ik kan al wat spelen, dus ik kan nog even genieten. Niet beter dan 80? Ja. Dus de eerste keer dat ik op deze manier doe. Ik heb wel vaker de Alpe d'Huez fiets, maar nooit meerdere keren achter kwam. Dus ja, de weet je het, je het volhouden kennen of net. Maar ik Wout helpt het. In haast 4 voeren komt er boppen. Voldien. Maar dit is 1 keer en... Nooit. Best hartstikke mooi voor het goede doel, maar nooit weer.